zintuigen. Het is een boek van Greg Richard. En het gaat dus over ASMR. En in plaats van het voor te lezen in het Nederlands, zal ik het in het West-Vlaams doen of in het plat-Vlaams, zoals ze zeggen bij ons. Althans, ik zal het proberen om te zetten naar het West-Vlaams, de tekst, maar ik weet niet of dat het zo vlot zal lukken. Ik weet het niet goed. We zullen zien. Alright, overschakelen naar het West-Vlaams. Oh, dan kijk ik niet. Ah, en hierboven staat er nou dat hier. Zie je het? Teksten in het kleine. En er staat op flusteren, knisperen, kriebelen, knieën, king en nog vele meer. Dus de inleidingen ga ik lezen, of proberen althans in het West-Vlaams. En de inleidingen is dit hier. En ik kon ook nog dat stukje hier lezen. Een introductie van Melinda Low. Oké. Inleidingen. Ervaar je het als ontspannend als er het wisje met je oor speelt? Word je kalm en slaperig als je het wisje hoort flusteren? Voel je tinteling als er het wisje zachtjes met de vinger letters op je rug tekent? Dat zijn eigenlijk allemaal voorbeelden van Autonomous Sensory Meridian Response, ASMR, of anders gezegd, hersentinteling. Deze plezierige, ontspannende gevoel kunnen manieren zijn om rustig te worden, te ontstressen en je humeuren te verbeteren. ASMR wint snel aan bekendheid omdat het in onze drukke, snelle wereld voor mindful ontspanning kan zorgen. Online ASMR-filmpjes met miljoenen views op ASMR-inspireerde reclames, ASMR-filmpjes van beroemdheden en ASMR in populaire films, gelijk Battle of the Sexes uit 2017. En er allemaal toe bijgedragen dat de belangstelling voor ASMR in een rap tempo is toegenomen. Vele mensen komen bij toeval in aanraking met ASMR. De kapper, een troostende leraar, een vriendelijke dokter of je oma proberen heus niet bewust hersentinteling bij je teweeg te brengen. Die trainen we simpelweg op door hun herhaaldelijke, zachte en zorgzame handeling. Als het gevoel van hersentinteling je toevallig is overkomen, wil je er vast meer over weten. Gelukkig vormt YouTube een ware schatkamer aan ASMR-filmpjes die met zorg door ASMR-kunstenaars zijn
gemaakt. Ook zijn er online filmpjes die onbedoeld bij veel kijkers ASMR teweeg brengen. Gelijk die van het populaire tv-programma met de schilder Bob Ross. Maar een van de krachtigste manieren om ASMR te ervaren is zonder twijfel door een ander rechtstreeks hersentinteling bij jou te laten stimuleren. En wil je deze kunst zelf onder de knie krijgen, dan zie je hier aan het juiste adres. Dit boek biedt waardevolle inzichten en talloze tips en technieken om ASMR te leren toepassen. Wat dat je in dit boek gaat leren, kan je hebben om een overstuurkind te kalmeren, je partner sneller in slaap te doen vallen, de vriend na een drukke dag tot rust te laten komen, het humeur van iemands gezin te verbeteren, of misschien wel om een nieuwe ontspanningstechniek aan je eigen spa, wellnesscentrum of therapiesessies toe te voegen. Het eerste deel van dit boek heeft een beknopt, maar compleet overzicht van wat dat ASMR juist inhoudt. En je leert niet alleen hoe dat deze techniek gaat aanvolgen en wat dat de gangbare triggers zijn, maar ook over de geschiedenis van ASMR, hoe dat het kut dat ASMR bestaat en ook, en dat is het belangrijkste, wat dan de potentiële lichamelijke en mentale voordelen van ASMR zijn. Vervolgens zal je leren hoe dat je een prettige partner gaat kiezen, een ideale locatie voor een ASMR-sessie gaat inrichten en een ontspannen mindset kunt geraken en een ASMR-sessie zodanig gaat voorbereiden dat deze zo goed mogelijk bij de ander oppast. En het tweede deel gaat focussen op de belangrijkste soorten ASMR-triggers, gelijk zachte stem, zachte aanraking, rustgevende hullen, speciale voorwerpen en kalmerende activiteiten. In elk hoofdstuk wordt besproken waarom die bepaalde trigger ontspannend werkt en wat de optimale technieken zijn om dat type trigger te gebruiken. Steeds gevolgd door een lijst met tips en tools waarmee de ander een uiterst ontspannende, plezierige en tintelende ervaring kan geven. En het derde deel van dit boek ga je uitleggen hoe dat je alles wat je geleerd hebt over ASMR en de triggers kan inzetten in creatieve en extreem ontspannende rollenspelen. Zie dit boek als de kookboek vol ingrediënten, recepten en aanwijzingen om heerlijke ASMR tot stand te brengen. Je gaat een aantal basisrecepten leren, maar na verloop van dit ga je ook je eigen stijl en technieken gaan ontwikkelen die niet te vinden zijn in welk boek ook. Verbeter je stijl door creatief te zijn en door feedback van de ander te vragen. Goede communicatie ga je ASMR-technieken en sessies zeker vertalen. Triggers gelijk flusteren, zachte aanraking, handbeweging en zachte hullen om pas echt tot hun recht te komen als ze gedaan zijn vanuit een aandachtige, oprecht zorgzaam omgang met een ander. Als je erin slaagt om dat in iedere ASMR-sessie te bieden, dan beschik je over het belangrijkste ingrediënt om mensen eerlijk te laten ontspannen. Het volgende stukje. Dit stukje nog. Introductie door Melinda Low. En er staat: mijn eerste ASMR-belevenissen bewust
ontspanning, verlichting en plezier. Tegenwoordig bevind ik me in de voorhoede wat het houdt om ASMR. Ik ben medeoprichter van Whisper Lodge, een ASMR live totaal ervaring, waarmee ik in New York, San Francisco en Los Angeles en heb betreden. Ook zie ik de vrouwen achter Whispers aan de maand, een op maat aangeboden ASMR-dienst. Ik ben opgeleid tot kunstenaar en beheersen bewijzen van een kunstproject live ASMR te verkennen. Dat had destijds nog niemand gedaan, dus mijn vrienden en ik grepen deze kansen. Achter dat ik deze livevorm bijna 2 jaar lang aan beoefend met mensen uit heel Amerika, wist ik zeker hoe heerne mensen het vinden als je in een aanwezigheid aandacht hebt voor het ding, een persoon, een bepaald geluid of een bepaalde textuur. Of je nu ASMR in een ander wilt aanwakkeren, of wat je het zelf wilt beleven. Alleen al de intentie om doodgewoon stil en in het moment aanwezig te zijn, is krachtig genoeg om tot een positief resultaat te leiden. Greg Richards kuste dankzij zijn grote inzichten in ASMR allerlei lessen overslaan die ik met vallen heb staan en moet leren. ASMR is een gecompliceerd en bijzonder fenomeen dat vooral individueel wordt ervaren. Door ASMR te beoefenen in direct contact met het tussenanders tel je het echter naar een heel ander niveau, wat dat weer een nieuwe uitdaging met zich teweeg brengt. Wie aan live ASMR doet, moet bijvoorbeeld vanwege de wisselwerking en ruimtelijkheid rekening houden met instemming, fysieke interactie, persoonlijke voorkeuren en de aankledingen van een ruimte. Dit boek heeft een heldere oplossing voor deze uitdaging. Greg heeft ASMR jarenlang bestudeerd. Zijn website is een waardevolle informatiebron voor de ASMR community en staat vol met artikelen, onderzoeken en interviews die hem bijdragen aan het beschrijven en legitimeren van ASMR. Ik heb gemerkt dat veel van Greg's aanbeveling door mijn eigen ervaring werden gestaafd. En ik geloof dan ook dat dit boek behulpzaam zal zijn voor iedereen die ASMR wilt uitproberen. Of wat dan nu is voor je camera, met vrienden, voor cliënten of winnen voor je eigen. ASMR is slechts een van de talloze sensaties die we er als mensen ervaren. In verschillende opzichten heeft dat met talen te maken. Als we in staat zijn om het wat te benoemen, dan kunnen we het met elkaar delen. Het vooruitzicht dat steeds meer van deze hyperindividuele sensaties kan worden benoemd en verkend, is fascinerend. Ik moedig je dan ook aan om het leven met heel je lichaam te ervaren, om je bewust te zijn van de unieke wijze waarop dat je de wereld gewaar wordt en om ASMR een kans te geven. Melinda Low. Het is nog niet zo gemakkelijk, omdat ik om het te zetten naar het plat Vlaams. Maar ik ben vooral benieuwd wat je ervan vindt. Of dat je dat tof vindt, West-Vlaams.